Hi Quincy and Ousman, thanks for being here and giving me some time for the interview. I have some questions from the fans, as you know, and I'd like to start with Quincy with the first questions. Of course, I do the interview for you, Ousman, in English and Quincy in het Nederlands. Ja. Lekker makkelijk. Helemaal goed. Dus, voor de jonge viewers, it's better. Quincy, ik begin bij jou. Ja. Zijn er veel mensen na de wedstrijd die met jullie in gesprek willen gaan? En wie weet je bijvoorbeeld wie je grootste fan is? Ja, daar komen wel veel mensen naar de wedstrijd bij ons langs. Vooral voor handtekeningen en dat soort dingen. Mijn grootste fan? Ja, ik zit even... Ik denk dat het mijn vader is. Die komt altijd kijken en die loopt al lang. Dan krijg ik een knik of een nee. En dan weet ik wel ongeveer wat het is. Maar ja, zolang mensen na de wedstrijd naar ons toe komen is het goed, denk ik. Er is veel belangstelling. Vooral kinderen. Met jullie fankaarten natuurlijk ook? Ja, dat is natuurlijk allemaal geweldig. Ik bedoel, ik denk dat iedereen er heel enthousiast over is dat die fankaarten er zijn. Want elke wedstrijd komen er weer kinderen langs met die kaarten. En ik denk dat het een raars gaat worden. Laten we het hopen. Hartstikke bedankt. Ousman, you have a fan page on your Facebook. And we read all about the OusJuice. What is it? Where does it come from? OusJuice. Started in college at Georgia State University. And it's like, it was catchy. You know, my name, Ousman Krubally, and you're like, whoa, what kind of name is that? And it's a mouthful. So, came up with nicknames. Yeah, people call me OusJuice, Gooseman. And then eventually, one of my teammates just randomly said, I'm gonna start calling you OusJuice. And I said, okay, no problem, what makes you happy? And then eventually it starts spreading. So I might be walking to class, yo, what's going on, OusJuice? And I'm like, nothing much, but for the most part, OusJuice, I kind of went with it, and it's been really, and then turned it into something, and it's been really great, so I enjoy it, OusJuice. Okay. It's a very catchy name. Oké. Quincy, Ja. hebben jullie als speler een speciaal patroon? Die vraag hebben we ook gehad. Lekker naar de Mac gaan, McDonald's. Zit dat erin voor jullie of is het allemaal strakke diëten? Wat kan je daarover vertellen? Nou, ik probeer zoveel mogelijk van wedstrijden bijvoorbeeld koolhydraten binnen te krijgen, energierijke dingen. Zo min mogelijk suiker, eerlijk gezegd. Maar Mac, ja, ik bedoel, ik denk dat elke sporter wel zo nu en dan naar de Mac gaat. Als je laat thuis komt van een uitwedstrijd of zo, dan denk je wel eens van, wat is er open? Ja, niet de Albert Heijn. En als je niks in huis hebt, dan moet je af en toe afwijken naar de McDonald's. Jammer genoeg, maar goed. Ik denk dat iedereen het wel doet hoor. Okay. Dus ja. Het mag in ieder geval wel, dat is geen probleem. Nou, ik denk niet dat je vaak heen moet gaan, maar we gaan ook niet vaak hoor. Maar ja, zo nu en dan, weet je wel, 1 keer in de zoveel tijd is het wel. Kan het wel, denk ik. Goed te doen dus. Heel goed. OusJuice. Do you have a favorite hangout or practice during your stay in Den Helder? Cinema, bowling, whatever? Ooh. Do you have a hobby in some way? My favorite hangout would have been the cinema, but it's changed. You know, my movie watching has gone down since I came to Holland, but it's okay, I'll get it back up. But I should say the kitchen. The kitchen is my favorite hangout place. Why? Because it's, you can do a lot in the kitchen. Make a nice meal. I consider myself a chef on the rise. Good going on great, but I'm not there yet. And you could call me a professional taster because I like tasting all kinds of food. Being at the house is one of my relaxing spots here in Den Helder, and it's good. It's comforting. When we see OusJuice restaurant? In due time, I tend to make some sandwiches because in Holland I realized that you keep it simple with your sandwiches, but I've taken it to a whole nother level with some illegal sauce, but in a good way. And I like to toast my sandwich, a little toasty, so stay tuned. Okay. And the Dutch kitchen, is that? We call it stampot, you know that? The stampot? Yeah. You like? The Dutch kitchen? I like the Dutch food. It's interesting, and I'm open to different foods and different cultures, so I really enjoy a little stroopwafel, stroopwafel with it. Yeah, I enjoy it. Okay, sounds great. Quincy, welke andere sport zou je kiezen als je niet was gaan basketballen? Of zou je dan bijvoorbeeld een normale baan hebben tussen haakjes? En wat voor baan zou dat dan eventueel zijn?
Dat is een lastige vraag. Ik denk, veel mensen hebben tegen me gezegd dat ik American voetbal moet spelen. Dus ik denk dat ik dat ook wel zou gaan doen als er geen optie was voor basketbal, denk ik. Lijkt me wel een geschikte sport voor mij. Ik zie me niet op voetbal zitten of zo. Of, ik zie me niet in Een kantoorbaan? Ik zie me niet in de spits zitten. Of ja, ik zou... ik zie me ook niet in een pak lopen, denk ik. Vrees ik. Professional voetbal. Ja. American voetbal. Ik weet niet, maar ik denk wel dat dat mijn voorkeur was als ik niet zou gaan basketballen. Ja. Dus. Dankjewel. Speaking about football, Ousman. I have a question from Raymond. A few people know that you were a good soccer player and that you have to choose between football and basketball. You're also a great fan of Madrid. So the questions are, do you think Real Madrid is winning the Champions League? That first. Well, first, shout out to Raymond for the question. Absolutely. Real Madrid can possibly win the Champions League. I mean, I'm like 95% sure. Got a great coach, arguably the best player in the world, CR, number 7 himself. You Messi lovers, I'm sorry, but CR, he's getting it done, okay? But Madrid, they have great chances this year, so looking forward to it. Yeah, but it's true you were a good soccer player? It's hard to say from yourself, but... I started playing soccer a little bit at a older age, and it's just something that I kind of just worked at and really took a liking to and put a lot of effort into it, a lot of practice. And I used to play club soccer back in Georgia, and we had a very good, formidable team. And we managed to go far, go to the state, the state tournament. We didn't make it to the finals, but my career in football has been wonderful. I came to Europe playing football, went to Sweden, Holland, the UK, and ever since I've learned to play the game and watching the professional players, it's just grown on me. Also, I have a Madrid jersey. Okay. With the Krubally on the back, number 9, baby, number 9. Okay. Because Raymond has also the question on this one. If you have to choose between becoming an NBA player or a defender with Real Madrid. Well, that's one of those kinds of questions where you're stuck between a rock and a hard place, okay? And my aspiration right now as a professional basketball player is to play at the highest level and be the greatest player I can be. And I do feel confident enough with my work ethic, and only time will tell that I can possibly work hard enough to get to the NBA and being at the age of 25. But then also, being a Madrista, playing at the Santiago Bernabeu, you notice that my eyes closed because it's so passionate. It's such I'm great stadium to play at. If I had to pick, sorry NBA, I'm gonna have to go with Madrid. Okay. Because being able to, play for Madrid in that Champions League setting with the theme, I think it's worthwhile. Okay. You're now in the big Kings Dome in Den Helder. Hey, don't forget that. Hey? Quincy, kun je uitleggen wat jij zo bijzonder vindt aan het basketbal? Dat je die richting gekozen sowieso hebt, maar wat vind jij, wat trekt jou aan in het hele gebeuren? Ik denk dat je sowieso met basketbal een ander soort mensen hebt. Wat lossere mensen. En ik vind basketbal wel leuk, omdat... Er is veel actie. Ik bedoel, met voetbal kijk je naar een wedstrijd soms 90 minuten, weet je wel. Dan is het 0-0. Dan denk ik van ja, heb ik voor 90 minuten eigenlijk voor niks gekeken. En met basketbal is altijd constant actie, weet je wel. Je hebt het is explosiviteit, het gaat maar heen en weer, het is dynamisch. Ik bedoel, heel veel mensen zeggen altijd van ja, basketbal. En dan komen ze een keer kijken en denken ze van het is best wel een leuke sport. En voor mij persoonlijk, wat ik al zeg, het is natuurlijk heel intensief en het gaat maar heen en weer. Dus dat vind ik wel leuk eigenlijk aan het basketbal. Dus, ja. Dankjewel. Ousman, what has been your greatest accomplishment as an athlete? My greatest accomplishment as an athlete, I would have to say overcoming the challenges that I've had to go through, the hardships, the struggles to be where I am now. That's been a solid foundation to the young man I am today. And if I had to do it, I wouldn't change for anything, because I needed to go through that in order to understand or be prepared for what's to come. So just
being able to overcome the challenges, people saying you couldn't do this, and having to go through the politics, it's just been very rewarding, and it's just a testimony to myself that there's more great things to come, and that I can push through anything, with a lot of faith, hard work, and support from good people. So yeah, okay. it's just getting started. Okay. Oh yeah. Yeah, thank you. Quincy, ook voor jou hebben we een bijzondere vraag. Okay. Een gewetensvraag misschien wel. Als jij een regel zou mogen veranderen in de basketbalsport, welke regel zou dat zijn? En waarom moet die eruit, of waarom moet die veranderd worden? Een regel, ja, dat is een goeie. Ik denk lopen. Elke keer dat we soms de bal innemen en dan is de fluit de scheidsrechter weer van lopen, denk ik van ja, dat is wel een beetje onnodig, weet je wel. Ik kan me voorstellen als je echt een voordeel uithaalt, maar vaak is het zo van we fluiten lopen omdat je echt lopen maakt, maar ja, het is een regel, dus laten we er maar van fluiten. Ik vind dat een beetje een klunige regel, persoonlijk. En misschien 3 seconden. Nee. Er zijn mensen hebben die altijd. Nee, ik hou het bij de loopovertreding. Dat is niet mijn favoriete regel, maar dat zou wel een regel zijn van mij die wel eraan geschrapt mag worden. Oké. Nou, ik hoop dat genoeg mensen het zien. Niet geschrapt, maar laat ik zeggen minder. Ja, precies. Ja, zeker. Nou, hopen dat het volgend seizoen dat hij eruit ligt. Wie weet. Ik hoop dat we het zien hebben. Oké. Ousman, if you didn't come to Den Helder, where would you be? First, let me say, Hoehatet fans. I've been working on my Dutch. Okay. You know Dutch words? I know a couple of Dutch words. Wel te rusten, met mijn kat is goed. I don't have that ha in my eye. I need surgery. Okay. But if I didn't come to Holland, where would I be? I think I'd be somewhere in Europe, possibly Romania. I really. Madrid possibly, but I really decided to come to Europe to pursue my career. I had wonderful success from hard work in 2 years in the UK, and I wanted to continue it and make it a 3rd year, and I was fortunate and blessed to be here in Holland and join the team. So I think I wouldn't have stopped. I would have pursued coming to Europe and trying to create an opportunity. Okay, thank you. En Quincy, wat is het beste advies wat ze jou ooit gegeven hebben? En van wie kwam dat advies dan af? Misschien iets van je vader of niet? Ja, ik denk van mijn vader. Ik denk toen ik 5 was, toen heeft hij een keer tegen me gezegd van Quincy, ik denk dat het eens een keer tijd wordt voor je om naar trainen te gaan. Laat een keer bij JBC gaan kijken of je het leuk vindt om te gaan basketballen. In eerste instantie dacht ik van dat hoort hem niet, weet je wel. Maar ja, nu als ik er 17 jaar terug op kijk, dan denk ik van dat het was wel een van de betere adviezen is die mijn vader aan me gegeven heeft. Kijk, bekende beeldenaar geworden. Ja, ik denk dat ik goed aangedaan heb dat mijn vader dat gezegd heeft tegen me. Okay. Nou, ik kan het nu terug gaan kijken, dus helemaal goed. Ousman, one of the 2 things you do currently in your training that are the keys to your success. You know that? It's a good question. Just every day or every moment giving my best, pushing myself to the limit and not making no excuses, not complaining. That's pretty much what it's all about for me. Just again, finding new ways to make myself better and doing it. And I'm still learning, still adjusting, but with time, everything will come together. Okay. Thank you. Quincy, voor jou weer een. Andere spelers heb ik ook gevraagd over rituelen. Ja. Heb jij een bepaald ritueel voordat je gaat spelen, voordat je het veld op gaat, of kleedkamer, of noem maar wat? Die gekke sokkenritueel, dat niet. Of, iedereen begint over zijn sokken. Nee, die heb ik niet. Ik probeer wel vaak voor de wedstrijd muziek te luisteren. Ook naar uitwedstrijden, maar ook thuiswedstrijden. Als ik thuis ben, dan zet ik mijn stereo aan. Ik weet niet of mijn buren dat zo leuk vinden, dus alvast sorry buren. Maar als ik daar in de bus naar uitwedstrijden ga, probeer ik vaak heel veel muziek te luisteren. En dat is een beetje mijn manier om me voor te bereiden op een wedstrijd. Dankjewel. Ja, ik zag gisteravond in de bus ook dat iedereen met een hoofdtelefoon op zat. Ja, afsluiten van de wereld. Ik denk dat het een beetje de jeugd tegenwoordig is of zo. Want als ik dan de wat oudere mensen hoor erover, die jonge mensen met de koptelefoon op. Dus ik denk dat het een beetje van een nieuwe generatie is. Maar ik denk dat iedereen een beetje hetzelfde ritueel heeft bij ons in team.
Dus. Okay, dankjewel. We talked earlier about Den Helder. Before Den Helder Kings, did you even knew where Den Helder was on the map? I did. Maybe not on the map, okay, but I did. I've come to Den Helder before last May, and the year before that, last May as well. And it was through a friend. He knew some friends, and we came to Den Helder. So I got accustomed to Den Helder and the culture, and I've seen both the pros and the cons. Like Den Helder has some great summers. I mean, when the sun is out, you got the dike, you got the beach. Yeah. Everybody's having a good time. So, yeah. We got the most sun hours in a year, so it's been a while. That counts for something. Quincy, heb jij naast je basketbal nog een studie die je aan het volgen bent? Of blijf je in het basketballeven? Wil je daar een toekomst in opbouwen verder? Of hoe heb je een beetje carrièreplannen misschien? Zolang je basketbal ben ik toch wel te basketballen, eerlijk gezegd. Daar wil ik wel mijn carrière uitmaken. Maar ik volg wel een studie. Ik doe een LOE-studie, Office Management. Dus ik probeer wel gewoon daarnaast mijn HBO te halen en mijn benodigde diploma's. Zodat ik na de carrière eventueel gewoon weer in het normale leven terecht kan. Maar ik zou persoonlijk wel graag willen coachen. Dat lijkt me wel iets wat ik... ambitie ligt toch bij basketbal. Ik vind de sport echt geweldig. Dus ik hoop toch dat ik... tot mijn oudere leeftijd in het basketbal door kan gaan. Dus ja. Ik kan net als ik nog interviews gaan doen. Dat is ook wel leuk. Ja, wel een interview, dat is ook leuk. Ja, wie weet. Zolang het sport is het goed. Dus. Okay. Belangrijk. Ja. Ousman, you talked about the Dutch mentality. What do you think of the Dutch mentality, and not just in sport? Well, the Dutch mentality, the people are laid back, simple, relaxing, easygoing. If there's a riot, I think the Dutch people be just walking. Okay, there's a riot, no problem. Don't bother. They get a camera first. No, but it's very subtle, and that's good. There's nothing wrong with simple. You can still be effective and simple at the same time. So yeah. Okay, thank you. Quincy, hoe kijk jij terug op het afgelopen seizoen? Kun je daar wat over vertellen? Hoe is het begonnen waar je nu staat? Of bepaalde ideeën erover? Ja, ik denk dat we in het loop van het jaar heel veel geleerd hebben. We hebben nog steeds wel natuurlijk, de mensen zien wel ups en downs. En het gaat de ene keer beter dan de andere keer. Maar ik denk dat we met opgeheven hoofd naar het seizoen terug kunnen kijken. En ik denk dat we allemaal heel veel vooruit zijn gegaan. En ik denk dat dat belangrijk is, vooral als je jong bent, dat je gewoon vooruit gaat. Door onze coach leren we heel veel. Ik bedoel, we komen elke keer op trainen en er komen steeds nieuwe dingen. En ik denk dat het elke tegenstander moeilijk maken. En ik denk dat de mensen in Den Helder het niet verwacht hadden aan het begin van het seizoen. Dus ik denk in het algemeen dat we best wel met opgeheven hoofd, wat ik al zei, door het seizoen heen gekomen zijn. En wie weet met de play-offs. Ik bedoel, ik hoop dat we een gunstige loting hebben. En vanaf daar moeten we gewoon per wedstrijd bekijken wat we kunnen doen. Ik denk dat we een heel goed team hebben. Dus als we gewoon op het constante niveau blijven, dan wie weet. We gaan het meemaken. Play-offs beginnen binnenkort natuurlijk. Dus, de play-offs beginnen binnenkort, dus we wachten het af. We zijn er hard mee bezig. We zijn er hard aan het trainen. Dus we zullen zien hoe het gaat lopen. Super. Ja. Dankjewel. Even kijken. Ousman, final question. With Facebook and all, YouTube, everybody around the world, do you want to say anything about or to your fans, friends, family? As a closing question. Just want to say, fans, how you doing? How was your day? Hope all was well. And also, there's more. There's much more. And hopefully it can grow and progress. I mean, I'm looking forward to taking OusJuice and making it into a brand, and only time will tell. But I just want to, tell my story behind OusJuice. Who is OusJuice? What it's all about? And everybody loves a great story. So have your popcorn ready, have your Coke, your drinks, whatever you need, because OusJuice is coming.
OusJuice is coming. Okay. We can't wait. Quincy, heb jij tot slot nog wat te zeggen tegen je familie, vrienden, kennissen, fans? Nou, Op de camera eventueel, want ze kijken allemaal mee natuurlijk straks. Nou ja, voor mijn familie, ik bedoel, ik ben blij dat ze er altijd voor me zijn en dat ze me steunen. En ik hou van jullie. En voor de fans, kom naar de wedstrijd, we hebben jullie nodig. Aankomen naar een paar wedstrijden vooral. We hebben een paar stevige wedstrijden, thuis en uit. En ik wil jullie bedanken voor het hele seizoen dat jullie al zijn gekomen. Ik ben super blij dat we weer elke wedstrijd weer bijna een volle hal hebben. En ik hoop dat jullie ons in de play-offs ook kunnen steunen. En we hebben het zeker nodig. En bedankt alvast. Thank you both for the interview. Thank you for your time. Geen probleem. And good luck in the playoffs. And I hope to see you next time. Thank you.